Bom dia, hoje 23 de novembro 2023, vai 3.5 FM com Flash News de 8 horas de manhã, com o segmento de reino holandês, presentava Fast Delivery Inter-Islands Express. Fast tem vuelo de carga entre Isla ABC com um próprio avião de carga com entrega na porta de oficina of casa na Aruba, Bonaire of Corsol, que inclui todo o processo de documentação e aduana com garantia de entrega mais rápida ao riba mercado. Toma contato na 588-0640 of visita-nos na Rumba Straat 20. Eleição política toma lugar na Holanda. Surpresa para Hopi, PVV, a resultar partido com 35 assentos. Líder de PVV, Geert Wilders, arriba sua campanha defendendo o território holandês e definir que é um migrante e refugiado. Hoje, ela ganha a eleição com 98% de população de Holanda com a vota P. De de seu último debate, ela avisa bom claro, nanta migrante, não refugiado. 95% também de outra banda de país para Holanda e segundo a regra, será a petitie de asilo. Waren het maar vluchtelingen. Maar wat de discussie, wat niemand noemt, is dat 95% van de mensen die in Nederland asiel komen aanvragen, komen over land. Komen via Duitsland, komen via België, meer buurlanden hebben we niet. En dat zijn mensen die al, nadat ze 7, 8, 9, 10.000 euro aan mensensmokkelaars hebben betaald, al tot 3, 4, 5, 6 veilige landen zijn gegaan. Dus als ze in Nederland zijn, zijn het geen zielige vluchtelingen. Dat zijn migranten die volgens de regels van Dublin in het eerste land waar ze kwamen asiel hadden moeten aanvragen. Maar ze gaan door naar Nederland of naar Duitsland of naar Denemarken, omdat wij ze hier een gratis huis krijgen, gratis uitkering krijgen. Dus het zijn geen zielige vluchtelingen. Meneer, tegen die 95%. Voordat we weer terug gaan naar zeggen, je komt er hier niet in. Mijn naam is Tafara Boekhout e essa aqui da Vibes 3.5 FM Fast News. Com seu segmento de reino holandês, presentava Fast Delivery Inter-Islands Express.